Ik had een eigen engel en die heette Gabriel. Die engel had ik nodig, want ik kneep hem als de hel. Hij sloeg meteen zijn vleugels uit bij elk gevaarlijk spel. Een heilig soort gevogelte, mijn engel Gabriel. Nu zit ik diep te denken wat dat bidden toch zou zijn. Dat deed ik vroeger nooit en daarom ging het toen zo fijn. Ik steek nog wel zijn kaarsje aan en sla nog wel zijn kruis. Maar het gaat toch niet zo lekker meer als vroeger bij ons thuis. Toch heb ik wel eens heimwee naar mijn engel Gabriel. Ik heb hem wat verwaarloosd, dat is waar, ik weet het wel. Maar zit ik in de piepzak, in de rats of in de rouw, dan roep ik net als vroeger: Gabriel, waar zit je nou?